Ja, ik zei in het begin al, dit is een programma waarin licht en duisternis beide aan de orde komen. En als dat in iemands leven werkelijkheid was, dan is dat in het leven van AD en Alex. En zij zijn vanavond hier in dit programma. Hartelijk welkom, AD en Alex. Hoe lang zijn jullie getrouwd? 13 jaar, waarvan ik kan zeggen 7 jaar goed getrouwd. Ja. Jullie zijn 13 jaar getrouwd. Ja. Over dat goed en minder goed, daar komen we straks nog op terug. Alex, wat is je achtergrond? Ik kom van oorsprong uit de woonwagens. Mijn vader had een hele grote sloperij. En mijn moeder en mijn vader waren spiritisten, helderzienders. Toen ik geboren werd, werd ik geboren met een helm, een vlies. En van kinds af aan werd ik ermee grootgebracht. Het oproepen van geesten, het waarzeggen, het magnetiseren. Al dat soort dingen dus. Je zei, ik ben met de helm opgeboren, wat betekent dat? Dat betekent als je in de buik bent van de moeder en je komt eruit, dat je helemaal in een vlies bent. En bij sommige mensen geloven dan dat je geboren bent met gaven van God. Dat je dus waarzeggen kunt, helderziende kunt zijn dus. En ze hadden jou al gauw verteld dat, dat je dat kon? Ja, ik was 7 jaar en toen liep ik een keer mijn bed uit. En toen zei ik, Mina, zo heette mijn moeder, je vader is overleden. En een uur daarna stond dus een broer van mijn moeder stond aan de deur. En riep hij bij haar meisjesnaam van Mina, je vader is overleden. En toen hebben ze mij meegenomen naar andere mensen die ook helderziende waren. En toen werd er echt allerlei dingen over mij uitgesproken. Ja, dat ik voor grote zalen zou staan en mensen zou helpen en al die dingen meer. Dus, en op zeker moment werd ik dus, hoe ouder ik werd, hoe sterker ik werd. Des te meer dingen dat ik waarnam. En ja, wij waren katholiek van huis uit, we deden niks aan God. Maar wij dachten echt dat het van God was, weet je. En ik heb nu een zuster in Deventer. Zij is lid van de NFPF. En zij is nog steeds een van de helderziendes die echt bekend staat in Deventer. Ja. Dus zodoende. Heb je dat ook ontwikkeld, zeg maar? Heb je er onderwijs in gehad, les in gehad? Op zeker moment gingen we verhuizen. Kwam ik dus naast een Ambonees te wonen. En ik liep naar buiten en ik keek die vrouw aan en ik zag een naald in haar nek. En toen zei ik tegen haar, je bent bewerkt. En daar schrok zij van. En zij is toen naar binnen gelopen. En zij bracht mij toen in contact met een doekoen. Wat is dat? Nou, dat is een Indische tovenaar die via zwarte kunst mensen bewerkt. Zelfs mensen kan vermoorden. En ja, ik kwam aan het huis en hij zei tegen mij, als je voor mij kijkt, dan zal ik jou leren in het oppo-oppo, dat is dus het Indische van Manado, tovenarij. En ja, ik was daar als enigste Hollander tussen allerlei Indische mensen die Maleis spraken. Dus ik heb me verscheidene keren afgevraagd van, wat heb ik hier te zoeken eigenlijk, weet je? En ik ging inderdaad zo ver en zo ver. Het was 3 dagen vasten, 3 rozen meenemen, dan werd je gebaat. En de demonen vochten om mijn lichaam. Want als hij me dus wou inwijden met de Chris die hier lang was, dan zei dat kleine Christje begon te slaan. En ja, dan moest ik dus met die kleine Chris ingezegend worden. En ik ben toen zo ver geweest, zo ver, dat ik 44 dagen vaste, zonder eten, alleen nog 's nachts om 12 uur een half liter water drinken. En waarom deed je dat? Krijg je dan nieuwe krachten? Ja, dat kreeg je echt, want je voelde dan gewoon, dus die, wat ik dan nu weet wat het betekent, die demonen die komen in je. En op dat moment, toen die demonen in mij kwamen en ik totaal niet wist waar ik eigenlijk mee bezig was, toen begon ik te veranderen. Ik begon mijn vrouw te slaan. Nou, zoals ik uit de woonwagens kom, mijn broers hebben cafés in Deventer. Ik ging de nachtclubben in. En terwijl we getrouwd waren en mijn schoonmoeder niet wou dat ik met mijn vrouw ging trouwen in verband met mijn verleden, ja, toen ging ik stappen met andere vrouwen en als ik 's avonds thuis kwam, dan was het gewoon, ik had mijn vrouw voor de drank. En dan sloeg ik haar, dat skopte ik haar, weet je. En ik dacht dat ik had totaal niet in de gaten waar ik mee bezig was. Voor jou was dat AD een ja, moeilijke tijd natuurlijk. Nou, als ik er nou over terugdenk, dan zou ik het niet weer aankunnen. Maar toen de tijd was ik jong. Mm-hmm. En ik zag de dingen heel anders als dat ik het nu zag. Mm-hmm. En dat bedoelde jij met die, we zijn 7 jaar echt getrouwd, maar die 3 jaar daarvoor, dat was die moeilijke tijd? De 6 jaar. 6 jaar. Daarvoor is een hele moeilijke tijd geweest. Ik heb alles zelf binnengekropt.
Ik heb een muur om me gebouwd. Een stukje minderwaardigheid naar me overgebracht. Ik ben niet volmaakt. Ik hoor niet bij de maatschappij. Ik kan niet met niemand meedoen. Je voelde je verworpen? Ja, verworpen in die zin van, nou ja, je bent getrouwd, je hebt een kind. En het tweede kindje kwam erbij achteraan. En ja, je was er maar alleen nog op de wereld. Met niemand kon je erover praten wat je meemaakt. Waarom ze zeiden toch van, ja, maar we hebben je toch gewaarschuwd voor Alex. En al die toestanden erbij. Nou, in die tijd zeg je ook van, nou, dan los je het zelf op. Je wilt het niet met je medemens over praten, want die zeggen toch, ga maar van hem scheiden. Maar ik had gewoon een stil geloof. Niet dat ik toen de Heer echt leerde kennen, maar toch heeft de Heer altijd met een camera boven me gestaan. Van, Ade, ik zie het. En dat heeft me altijd vastgehouden. Het ging allemaal geniepig. Nou ja, ik woonde in een nieuwbouwwijk. En overdag was mijn vrouw wakker en we sliepen om en om. Dus overdag sliep ik, was mijn vrouw die was wakker. En dan s'nachts kwamen jongens uit de onderwereld van Spijkerbuurt Arnhem of van het woonwagenkamp Deventer. En dan werd onder een glas whisky en onder roken en onder allerlei andere dingen werden dus vuurwapens, verkochten we gestolen video's, al dat soort dingen, weet je. En ja, overdag was ik de magnetiseur die mensen behandelde. Dus het was echt een leven van overal de centen uitplukken waar je te pakken kon krijgen. Nou ja, en als je dan zoveel geld hebt, heb je gewoon lak aan alles, weet je. En ik kwam 's avonds thuis, nou ja, en als ik een gekke bui had en ze wou niks, stapte ik in mijn auto. En dan reed ik gewoon naar een paar andere vrouwen, die pakte ik. En ja, ik had niet in de gaten eigenlijk wat voor dier ik was, hoe ik met mijn vrouw omging. En het was in die tijd dat er dus naast mijn christenen kwamen wonen. En ik had krissen aan de muur, die moest ik eten geven en drinken geven. En ik wist, en ik was er bang voor, dat er was. Ik had gemerkt toen ik een kris kreeg, ik vloog zo mijn deur binnen. Die kris, dat is zo'n Indische sabel, zeg maar, ja. Dolk. Ja. Voor de goede orde, dat is de wereld van het bijgeloof. Je was helemaal in die Indische, occulte wereld, ja, ingevoerd, ja, door die man. Ja, dus, het is, dus je wordt op een zeker moment ingezegend. En dan krijg je deze krissen mee naar huis. Die bewaken jouw huis. Als er verkeerde mensen in je huis komen, dan is dat geloof zo dat die man die krijgt maagbloeding of wat dan ook. Weet je? Nou, en het was in die tijd dat ik een droom kreeg. En ik droomde dat deze tovenaar, deze doekoen, mijn vrouw verkrachtte. Dat droomde ik. Weet je? En toen raakte ik in paniek. En ik dacht in mezelf, nou, tegen zijn geesten kan ik niet. En tegen zijn tovenarij kan ik niet. Maar toen kwam dat oude woonwagenbloed van mij naar boven. Toen dacht ik, dan schiet ik hem achter de deur vandaan. Nou, toen gebeurde er echt iets wat mijn leven me lang zal achtervolgen. Ik stapte mijn wagen uit en iedereen was doodsbang voor mij. Zelfs de politie van Zutphen, en dat durf ik rustig te zeggen. En toen kwam er een buurman die een mietje was in mijn ogen, de helft van mij. En ik begreep er niets van. Ik dacht dat hij ook helderziende was. Hij stapte zijn huis uit, ging voor mijn auto staan. Dus Alex, je bent een hele kwaaie, maar ik ben niet bang. Jezus houdt van jou en hij heeft een ander plan en hij wil niet dat je je gezin in de prak brengt. En ik zat achter dat stuur. Terwijl jij op weg was om die man. Ja, 's avonds, ja. En ik zat achter mijn stuur en ik keek naar hem. En ik was inmiddels al zo geestelijk kapot en zo geestelijk doorgedraaid. Dat mijn hele wereld sloeg in elkaar. Ik snapte niet hoe hij het lef had om tegen mij te zeggen, die vechtersbaas die bekend was in Zutphen. Jezus houdt van jou, weet je wel. Nou, en ja. Alles mislukte. Mijn programma, mijn alibi, alles wat hij had me gezien met die geweer naar buiten. En ik was wel zo wijs om dan niet meer te gaan. He, want dan zou het bekeken zaak zijn. En, je hebt nooit de moord gepleegd? Nee, door God niet. Anders had ik het wel gedaan. Ja. En deze man die toen bij me kwam, hij zei tegen mij, Alex, je vertrouwt op je pistolen, je vertrouwt op je krissen, je vertrouwt op die dingen, maar daar ben ik niet bang voor. Want Jezus is in mij. En eigenlijk gezegd zat ik te lachen, want ik denk, als jij ze pakt, dan val je dood neer. Maar deze magere jongen, die stapte bij ons naar binnen. Die buurman. Ja, hij pakte de kris, hij spuugde erop. Hij zei, Jezus in mij is meer als die in de wereld is. En hij is veel krachtiger dan dat spul waar jij je bang voor maakt. En toen vertelde ik hem mijn droom. Toen vertelde ik hoe ik op weg was om hem te schieten. Ade, in al die jaren heb je ergens geloofd dat het toch goed zou komen met hem? Nou, ik heb altijd het geloof gehad, ja, ik weet niet, misschien mijn gevoel of
dat de Heer ons daarin heeft bespaard. Dat hij eerst ons zo'n lijdensweg heeft gegeven. Om dan getuige voor hem te wezen. Om te laten zien dat de redding na de dood is. Was jij al christen? Of nee. Hoe ben je tot geloof gekomen? Door mijn buren. Door diezelfde buurman? Ja, door de buurvrouw en de buurman. En nog een buurvrouw en de buurman. Ik had drie christenen in de rij zitten. En twee daarvan, daar kregen we dan contact mee. En die wisten hoe het tussen jullie was? Nee, helemaal niet. Ze wisten gewoon wel dat iets niet pluis was met ons. Maar niet in die zin van... ik heb net gedaan of mijn neus bloeide, ook tegen hun. Want dan kon je toch ook niet zomaar vertellen. Maar ja, dan ga je er opeen en je wordt... Je krijgt bidstonden op dinsdagavond. En dan kom je opeens ook met je gevoelens naar buiten. Toen heb je hen dat verteld? Nee, ik heb aan nooit iemand... Ik vertel dit vorige week met de radioopname. Heb ik het voor het eerst aan jou verteld. En nou wil ik het voor het eerst aan alle mensen in Nederland, België... waar dan ook aan vertellen. Wat de Heer in mijn leven heeft gedaan. Ja. Je bent daar bij die buren in huis. Ben je tot geloof gekomen? Ja. En toen, want Alex was nog onveranderd. En toen kwam ik achter dingen dat Bijbel vastgezet... Ik wist niet dat het echt Bijbels wat Alex deed niet goed was. Dat het demonisch was. Maar dan kom je bij bidden voor je man. En dan ga je bidden voor je man. En dan kom je weer thuis. En nou, ik had mijn blijdschap. Ik was helemaal in de glorie. Nou, ik was net als ik op wolkjes liep, weet je wel. Waarom? Een kroontje op mijn hoofd. Waarom? Nou, omdat ik de Heer kende. Ik was helemaal nieuw van binnen. Ik kon de Heer vertellen wat ik in me had. Ik hoefde niet meer zeggen van, Heer, de camera. Nee, ik kon nou alles vertellen aan hem. En dan kwam ik thuis en op de dinsdagavond kom ik thuis en de sleutel. Nou, licht eruit en toen dacht ik, waar is Alex dan? Nou, dan was hij weg. En toen kwam hij 5 minuten later terug van, ja, ik heb je lopen zoeken. En hij bij die buren gezeten. Nou ja, toen kregen we grootste ruzie. En het is maar goed dat we een hond in de gang hadden liggen. Maar anders was ik echt finaal door de ruit heen gegaan. Hij was boos en hij sloeg de Bijbel helemaal kapot. En nou ja, dat ging zo heavy tekeer. En, waarom was jij zo kwaad? Nou, ik zag het als een inmenging. Ik wist, zij kwam bij die christenen. Zij proefde daar die liefde. Terwijl op zeker moment ik met mezelf geconfronteerd werd. Overhoop lag. Ja, dat die duisternis wat ik deed... voor geen meter deugde, weet je wel. Dus ik sloeg haar en ik zei, eruit met die Bijbel, weg hier, weet je wel. Tot de dag dat de buurman bij mij kwam en vroeg aan mij, mag ik 5 minuten van jouw leven hebben? Wil je 5 minuten oude Alex aan de kant sturen? En wil je alsjeblieft 5 minuten naar mij luisteren? En het was zo gek, als deze man, die een christen was, in mijn huis was, begon ik hevig te schudden, begon ik te trillen en met mijn lichaam te trekken. En dan dacht ik, wat een rare vent is dat. Zo dacht ik dat. En ik wist niet dat dat de kracht van de Heilige Geest was. Ik wist überhaupt niets van de Bijbel. En hij vroeg aan mij, je gelooft in tovenarij en je gelooft in helderziendheid en je gelooft in magnetiseur, maar waarom geloof je niet in Jezus? En hij keek door de kamer en hij zag mijn dochter Chantal in een rolstoel. Ja, dat vertelde je. En hij zegt tegen mij... Je dochtertje is gehandicapt. Ja, bij de geboorte al. En in die tijd slikte ze 40 tabletten, weet je. En Chantal is nu op dit moment een zonneschijn in huis. En zijn 40 tabletten per dag, furidantine, depakine, vul maar in. En hij zei tegen mij, zo lik op me af. En ik snapte niet waarom dat hij niet bang was voor mij. Hij zei, ik wil je laten zien wie Jezus is. Ik wil je laten zien wat zijn kracht is. En ik zei tegen hem, je bent geloofwaanzinnig, je bent gek. Je gelooft er helemaal niks van wat je doet. En hij liep naar mijn dochter. En hij leide handen op haar hoofd. En terwijl hij begon te bidden, lachte ik hem uit. En mijn vrouw vouwde ook de handen, want die geloofde dat wel. En hij bad een paar woorden. Heer Jezus, wilt u Chantal aanraken? En wilt u Alex laten zien, Heer, want ik kan het niet. Wilt u hem laten zien wie u bent? Maar er gebeurde niks. En ik dacht, zie je wel, zo, daar ben ik vanaf. Er ging 2 weken overheen en ik kwam bij Johanna Stichting in Arnhem. En er werd EEG-onderzoek gedaan. En ik zat er met mijn leren jas en mijn pistool in de zak, zat ik er in de gang te wachten. En er kwam de dokter aan en hij zei, Alex, wil je hierheen komen?
Wil je mij vertellen wat heb je met je dochter uitgespookt? Zo'n EEG is een hersenonderzoek. Ja, dat ligt niet. Dat is elektronisch met meters. Mm-hmm. Maar ik was al lang die man met zijn schietgebedje vergeten. Wat zei die dokter? Hij zei, nou vanaf vandaag, Chantal hoeft geen tabletten meer. Chantal is helemaal er vanaf. En toen begon zij tegen mij van, zie je wel, je bent eigenwijs, al die dingen meer. Maar nog wou ik mij niet geven, weet je. Tot op zeker moment deze christenen begonnen te bidden voor mij. Nu na 7 jaar kan ik zeggen, het gebed van een rechtvaardige vermacht veel. Niet de woorden van mensen hebben mij kunnen veranderen. Maar dat de christenen in hun geloof gebeden hebben dat Jezus sterker was dan deze machten. Jij bent tot geloof gekomen? Ja. Hoe ging dat? Nou, dat ging heel hevig. Mag je nog kort vertellen? Ik was boven op mijn bed. En iedereen was weg, want ik schaamde me voor mijn omgeving. Ik bidde? Nee, nooit. En ik ging op de rand van mijn bed zitten. En ik pakte een Bijbel. En ik had het nog nooit gedaan. En ik bad het Onze Vader. Dat en ik zou je vertellen... Dat kende je. Ik wou staan. En ik viel aan de grond. En ik snapte er niks van, want ik wist niks uit de Bijbel. En ik wist niks van Jezus. En ik viel aan de grond. En het was net of kokende olie door mijn benen heen naar boven ging. Ik werd compleet schoongebrand. Ik kon geen woord meer uitbrengen. En toen kreeg ik in mijn hart, ik ben de Heere. Ik buig alle knieën. En sindsdien is mijn leven zo veranderd. En God die heeft ons zo'n nieuw leven gegeven. Zo'n nieuw huwelijk. Na 7 jaar. Weet je, eigenlijk hoor ik hier niet te getuigen. Hoort mijn vrouw te getuigen. Ik heb haar behandeld als een beest. En ik kan zeggen, door Jezus. Niet door reclassering. Niet door gevangenis. Niet door polities ben ik veranderd. Weet je, maar gewoon door de naam van Jezus. En daardoor, mijn huwelijk is heel anders. Ik loop nou af te wassen. Ik loop nou met de kinderen te wandelen. Ik kan naar mijn vrouw kijken en zeggen, wat ben je mooi, terwijl ik haar vroeger als object had. Dat is voor mij Jezus. En daardoor, ook voor de kijkers van het woonwagenkamp. Ik ben een woonwagenbewoner. Ik wil je zeggen, als de drank, troep of wat dan ook is, Jezus kan je daarvan verlossen. Voor mij is er alles geworden. Vanmorgen dacht ik in mezelf, als ik Jezus moest beschrijven, wie is hij nu voor mij? Toen dacht ik, ja, toen ik nog jong was, dacht ik eraan hoe ik verliefd was op een meisje en de gekste toeren uit wou halen om haar te pakken te krijgen, om haar bij me te hebben, weet je wel. En toen dacht ik, ja, dat is eigenlijk het beeld. Dat is mijn liefde in mijn hart geworden voor Jezus. En als ik nu zie, wat voor huwelijk, hoe ik veranderd ben, hoe God mij veranderd heeft. Zelfs polities kwamen tot geloof toen ze dat hoorden, weet je. En dat is Jezus voor mij. Heb je er ook om vergeving gevraagd? Alles. Zelfs 2 jaar na de tijd was ik vergeten iets te belijden aan haar. Van de Heer hebt me in mijn hart gegeven, ik moet schoon schip maken. Ik moet je alles vertellen. En misschien doet het pijn, maar ik moet het. Dat en dat heb ik ook uitgespookt, weet je. En vanaf dat moment, toen was het opgeruimd. Nu kan ik openlijk kijken naar iemand, weet je. Nou ben ik bezig met andere zaken. Het is allemaal weg. Het is allemaal weg. En Jezus die heeft mij laten zien wat zijn kracht is. Ik heb zo diep gezeten. Maar er is 1 liedje wat me altijd bij zal blijven. En dat liedje dat is, er is kracht, kracht, wonderbare kracht in het bloed van het lam. Ja. En dat is de kracht van Jezus. Daar is geen duisternis die daartegen kan. Ongeacht wat voor naam die voert. Ik heb het in mijn leven gezien. Ik ben 3 jaar krankzinnig geweest. En Jezus heeft me genezen. Niemand anders. Kon jij hem vergeven, Adé? Op het directe moment wel. Maar soms, ja, in de zwakte, dan denk je er nog wel eens aan. En dan zeg je, Heer, ja, help me het hem te vergeven. Telkens die wonde weer. Terwijl dat je toen de tijd niet bewust mee hebt gemaakt. Maar nou ga je erover denken en dan zeg je van, ja, ik heb het hem vergeven, maar de wonden, die worden telkens maar weer geheeld. En die worden genezen. Je kunt weer van hem houden. Ja, heel veel. Soms te veel. Maar ja, dat kun je hem niet laten blijken. Ja. Fijn. Dankjewel, ja. Alex en Adé Ophoff.